Kapitein Maurici Janini Poering van het inheemse dorp Alalapadu in het Boven-Suriname gebied heeft zaterdag een aantal flesjes Tu'ahu Oil overhandigd aan de marketingcoördinator van drogisterij Dio aan de meester Jagannath Lachunstraat. Met deze handeling is het dorp officieel begonnen met de verkoop van Tu'ahu Oil. De olie wordt op Alalapadu geproduceerd en het is 100% organisch. Het wordt gemaakt van apennoten, oftewel Brazil nuts. Het Tu'ahu Oil project is 2 jaar terug begonnen nadat het dorp ondersteuning heeft gevraagd aan Conservation International Suriname, CIS, zegt Sheila Marhee, wetenschap en beleidsdirecteur van CIS. Omdat we van het dorp hadden begrepen dat ze een enorme hoeveelheid van de Braziliaanse notenbomen rondom hun dorp hadden. En het dorp zelf gebruikt een deel van die noten voor eigen gebruik. Ze maken er olie van, ze maken er ook een soort van brood van. Maar er is zoveel aan noten beschikbaar in die omgeving dat het daar ligt te verrotten. Dus de kapitein van het dorp had Conservation International benaderd en gevraagd van: kunnen jullie ons helpen om hiervan een bestaan te maken? Conservation International is toegestart met onderzoek. Inderdaad hebben we geconstateerd dat daar een enorme hoeveelheid van die bomen voorkomen. En het is dus gebleken dat het eigenlijk wel een haalbaar project zou kunnen zijn. Technisch haalbaar, economisch haalbaar ook wel, gezien de hoeveelheid bomen die daar voorkomen. Dus we zijn inderdaad gestart met die olieproductie vanaf maart dit jaar. Het oogstseizoen van de Brazil nuts loopt van februari tot augustus, zegt Marhee verder. De dorpelingen slaan de noten op, zodat de productie van de olie ook na de oogstperiode voortgezet kan worden. Dat is voor ons eigenlijk het signaal dat we een succesvol initiatief zijn gestart. We houden natuurlijk wel in de gaten dat er nog altijd maar 50% van de noten wordt geraapt. Want het is niet de bedoeling dat men nu gaat overharvesten. Het is wel zo dat de noten nog altijd ook een voedselbron zijn voor de dieren in die omgeving. Dus we hebben met de bewoners van Alalapadu een soort van overeenkomst. Zijn we aangegaan dat ze maar 50% van de noten rondom de bomen oprapen. Zodat de overige 50% blijft voor regeneratie van de bomen. Maar ook voor, als voedingsbron voor de dieren in die omgeving. Maar het gaat erom, er is zoveel aan noten daar beschikbaar. Dat men nog, dat wat nu gebruikt wordt voor de olieproductie is nog veel te weinig. Er is veel meer mogelijk aan olieproductie. Sheila Marhee, wetenschap en beleidsdirecteur van Conservation International Suriname. Zij sprak zaterdag tijdens de start van de verkoop van Tu'ahu Oil door het inheemse dorp Alalapadu in het Boven-Suriname gebied. Kapitein Maurici Janini Poering overhandigde enkele flessen aan de marketingcoördinator van drogisterij Dio aan de Jagannath Lachmanstraat.